Pieter de Boer van Frenscher is 22 jaar dat hij in 1930 naar Nederlands-Indië gaat. Mem schreef dan brieven en wij schreven daar een stukje in. Zo, maar verder werd ik net zo vol, hoor. Ik weer naar mijn zoon hier hoe iedereen gewoon is. Maar we kregen wel eens brieven waarom maar foto's en zo erin. In 1942 gaat het goed mis. De Japanners vallen Nederlands-Indië binnen. De Nederlanders capituleren. De batterij werd mijn omke Pieter dan bijwier. Die zit in het zuiden van het land. En toch miscommunicatie wisten zij net van die capitulatie al. En toen zagen zij dus Japanse oorlogsschepen aankomen. En toen vuurden ze daarop. En toen ben direct 2 schepen zonken. Later werd ook de eenheid van Pieter de Boer gevangen om. De 250 man werden op een schip zet. Toen ben ze dus aanmaken we dan zijn. Hè. Ze binnen deersketten of goed, op welke manier dat gebeurd is, dat weten we net. Maar dat het heel gruwelijk geweest is, dat is wel zo. En toen ben ze in zee gegooid. En er is nooit meer een lichaam gevonden. Kunnen jullie je nog herinneren wanneer het bericht binnenkwam dat jouw broer omkwam is? Nou, dat weer wat na de oorlog. He, want ze moesten dat eerst al uitzieken. En toen hebben we bericht gekregen van het Rode Kruis. Dat het wel definitief weer dat hij er net meer weer. Zuster en omke Sisser binnen heel blij dat er nou eindelijk een monument is. Mijn mem had het ik altijd verschrikkelijk gevonden dat mijn pa dat er weten kwam dan van het Rode Kruis. En dat hij verder nooit aandacht aan besteed is. Tegen je broer. En ze zeiden, binnen alle riersels en dan, ik vind dit wel een mooie bevestiging, vind ik dit. Voor wat ze er maken hebben.